zat in een klein café, een biljart en een tv. Een oude man zat voor zich uit te staren. Hij had een pilsje voor hem staan. Ik vroeg me af, waar denkt hij aan? Hij was getekend door de vele jaren. Zijn vrouw was van hem heen gegaan. Nu was hij heel alleen voortaan. Want ook zijn kinderen zagen hem ook niet meer staan. Hij was toch goed voor hen geweest. Had steeds gewerkt als een beest. En zat daar stil te dromen hoe het was geweest. Zijn laatste dagen gaan voorbij. Eenzaam en alleen zit hij en vraagt zich af, waar bleef die mooie tijd? Naast hem was een plaatsje vrij. Hij keek me aan terwijl hij zei: neem een stoel en kom eens even met me praten. Lachend ben ik opgestaan en heb aan zijn verzoek voldaan. Ik dacht, dan voelt hij zich niet zo verlaten. Zijn vrouw was van hem heen gegaan. Nu was hij heel alleen voortaan. Want ook zijn kinderen zagen hem ook niet meer staan. Hij was toch goed voor hen geweest. Had steeds gewerkt als een beest. En zat daar stil te dromen hoe het was geweest. Zijn laatste dagen gaan voorbij. Eenzaam en alleen zit hij en vraagt zich af, waar bleef